Het water in Zeeuwse sloten en watergangen is niet schoon genoeg. En de vrees is dat dit ook niet snel zal gaan verbeteren, met mogelijk grote gevolgen. Theorie zou kunnen is in ieder geval dat een aantal mensen bezwaar gaan maken tegen nieuwe ontwikkelingen, omdat niet bij te gaan aan een verbeterde kwaliteit of leidt tot een vermindering van de kwaliteit. En dan gaan zeggen, ja, maar dat mag niet. En verder in deze uitzending. 6 weken na de brand is Kloetingen weer asbestvrij. En in Terneuzen was het hysterisch heet. Goedenavond. Het water in Zeeuwse sloten en watergangen voldoet niet aan de normen die daarvoor zijn afgesproken. In 2027 moet het water op orde zijn volgens de zogenaamde kaderrichtlijn water. Maar dat we de normen niet gaan halen, staat nu al wel vast. Er is geen water in Zeeland dat voldoet aan de Europese normen die vanaf 2027 gaan gelden. Dat komt doordat die normen streng zijn. Als er van 1 stofje te veel in het water zit, wordt de hele sloot of watergang afgekeurd. We moeten gewoon ons best doen om te zorgen dat we datgene wat we afgesproken hebben, dat we daar ook hard aan werken. En hoe dat dan in 2027 beoordeeld gaat worden, dat zal afhangen van wat de situatie op dat moment is. Er zitten vooral te veel voedingsstoffen in het water, zoals stikstof en fosfor, maar ook landbouwgif. Stoffen die al jaren verboden zijn, maar die nog niet verdwenen zijn. Het is onmogelijk om die stoffen eruit te krijgen. Als we niet aan die normen kunnen voldoen, dan moeten we dat heel goed kunnen onderbouwen. Maar als we ons aan de afspraken gehouden hebben die we gemaakt hebben met de provincie, dan zullen we daar een heel goed verhaal hebben. En dan zullen we daar niet streng op bestraft worden. Maar niet iedereen is zo positief. Ad van Hees is lid van het algemeen bestuur van het waterschap en hij vreest dat mensen, net als bij stikstof, met succes bezwaar kunnen maken tegen nieuwe bedrijven. Wat in theorie zou kunnen is in ieder geval dat een aantal mensen bezwaar gaan maken tegen nieuwe ontwikkelingen, omdat zeker als die nieuwe ontwikkeling iets bijdraagt niet bijdraagt aan een verbeterde kwaliteit of leidt tot een vermindering van de kwaliteit. En dan gaan zeggen, ja, maar dat mag niet. Hij vindt bovendien dat het waterschap veel beter zijn best moet doen om vervuiling tegen te gaan. Nou ja, we staan hier niet helemaal toevallig bij deze watergang. Bij deze watergang heb je een schouwstrook. Deze strook wordt gebruikt om de watergang op te schonen als het nodig is. Dus gewoon een werkpad. Maar deze schouwsloot is ook nog uitgegeven aan een boer. Een boer mest daar, hooit daar. Maar tijdens het bemesten komt gewoon de meststof in de sloot, in de watergang. Ja, je kan natuurlijk niet zeggen van, kom boer, mest maar op mijn schouwpad. En tegelijkertijd zeggen van, ja, maar die nutriënten mogen niet in het water komen. En dat gebeurt namelijk wel. Nutriënten of voedingsstoffen, zoals stikstof, zijn een belangrijke reden dat Zeeland die normen niet haalt. Als je zegt, er moeten minder nutriënten in, en dat is wel een van de opgaven uit de kaderrichtlijn water, is dit het eerste wat je zou kunnen doen. Gewoon zeggen, ik stop met bemesting op alle schouwpaden en alle terreinen in eigendom van het waterschap die direct grenzen aan de watergang. En want dit is er één, zijn er hier meer van dan in Zeeland? Van dit soort stroken langs watergangen? Bijna langs elke watergang vind je een schouwstrook. En met die watergangen kan beter worden omgesprongen, vindt Van Hees, door de kanten natuurlijk te beheren. Dan wordt het echt een smalle strook natuurterreintje langs het water. En dat is natuurlijk hartstikke mooi en zeker in dit geval, waar een fietspad doorheen loopt, dan draag je ook heel erg bij aan de kwaliteit van het landschap en de beleving van de fietsers. Gewoon een ideale combinatie. Inwoners van Sint-Philipsland en Anna-Jacobapolder hoeven hun kraanwater niet meer te koken. Dat advies kregen ze vrijdagavond nadat er een lek was gevonden in de waterleiding bij Nieuw-Vossemeer. Door het lek was er een kans dat er ziekmakende bacteriën in het drinkwater zaten. Normaal geldt zo'n kookadvies voor 5 tot 8 dagen, maar na metingen van morgen bleek dat het advies al eerder kon worden ingetrokken. De ruimte in Vlissingen en andere Nederlandse havens is bijna op voor bedrijven die werken aan windmolenparken op zee. Installatieschepen voor steeds hogere windturbines passen niet meer in de huidige havens, zegt de provincie Noord-Holland in de Telegraaf. In die provincie is een plan voor een nieuwe haven voor de windindustrie, maar dat is eigenlijk al te weinig. Volgens het havenbedrijf in IJmuiden zijn er snel 12 extra plekken nodig.
Binnen de gemeenteraad van Terneuzen zijn er zorgen over het gebruik van staalslakken in de Westerschelde. De staalslakken worden gebruikt om dijken en gulwanden te versterken. De slakken zijn een restant van de staalproductie. Uit onderzoek van het RIVM bleek eerder dat het product mogelijk schadelijker is dan altijd gedacht. Rijkswaterstaat wil met de slakken de gul bij Ossenisse versterken omdat die instabiel is. Eerder trokken al meerdere milieuorganisaties aan de bel over het gebruik van de staalslakken. Het gebied rondom de loods die in februari in Kloetingen afbrandde is asbestvrij verklaard. De afzetlinten met een waarschuwing voor gevaarlijk asbest zijn weggehaald. En dat betekent dat omwonenden weer veilig over straat kunnen. Alleen op het terrein van de loods zelf wordt er nog schoongemaakt. 2 maanden was dit het uitzicht voor de omwonenden. Vervelend, maar zeker ook voor de eigenaar van de loods. 47 jaar was het zijn werkplek. Hij zag zijn levenswerk afbranden, maar kreeg veel steun. Ik heb met heel veel lieve mensen heel goed contact gehad. Het is ongekend hoeveel liefde die mensen mij gegeven hebben. Dat is ongekend. Dat is echt, de neuzen die gingen dezelfde kant op. Voor jongens, die linten moeten weg. Alles wat nog over was van de loods is opgeruimd en er wordt nu weer vooruitgekeken. Ja, het is een kale vlakte. Die moet ingevuld worden. We kunnen in de put gaan zitten en gaan janken, maar dat helpt niet. We moeten weer gaan creëren. En ik verwacht daar veel medewerking in. En die heb ik tot op heden weer nog gekregen ook. Alleen, maar het moet nu nog gerealiseerd worden. Er ligt een plan om tijdelijk containers neer te zetten. Al zijn sommige omwonenden blij dat het bedrijf weg is. Het terrein hierachter was een doorn in mijn oog. Er stonden sloopauto's, er lag een hoop rotzooi. Nee, op het moment dat er een vergunning aangevraagd gaat worden, ga ik ervoor liggen. Nee. Maar zover is het nu nog niet. In de brand raakte de kat van de eigenaar vermist en die is nog niet gevonden. Maar toch houdt Teunis hoop. Katten hebben ook 7 levens, net als ik. Ja. Wiskunde dan, want dat middelbare scholieren moeite hebben met het vak werd onlangs nog maar eens bevestigd na onderzoek van de onderwijsinspectie. Als bijlesvak is wiskunde dan ook populair. Op het Goesse Lyceum in Goes pakken ze dat op geheel eigen wijze aan door leerlingen in te zetten als bijlesdocent. Dus die gaan we nu eventjes oefenen. Eerst voor jezelf eventjes herhalen wat staat er in je boek. Elk 7e lesuur op dinsdag komen leerlingen die bijles nodig hebben samen in dit lokaal. De lesstof wordt bijgespijkerd door een medeleerling. De meesten zitten hier omdat ze moeite hebben met wiskunde. Ik ben daar nooit eigenlijk echt goed in geweest. Dus ja, ik kan het wel. Alleen dan op de toets moet je het echt wel meer toepassen. En daar ben ik gewoon niet echt goed in. Ik begrijp het niet heel snel. Ik moet meestal wat extra uitleg hebben voordat ik iets snap. En dan kan ik ook nog wat extra oefensommen ermee maken. Ik zie ook mijn klasgenoten nu, ook in mijn jaar, dat het ook gewoon vooral de basis is wat ze missen. En dat stapelt zich natuurlijk steeds meer op. Dus ik denk dat het een supergoed initiatief is. Het idee voor deze vorm van bijles waarbij leeftijdsgenoten elkaar helpen is na coronatijd ontstaan. De school merkte dat leerlingen een extra zetje nodig hadden. Ze kunnen zich aanmelden bij ons en wij zoeken iemand voor ze. Dus ze hoeven niet zelf op zoek te gaan. Dus dat maakt het natuurlijk wel laagdrempelig. En je bent toch in je school. Dat is een vertrouwde omgeving waarbij je toch dat makkelijker kan opzoeken. En ik denk wel dat dat ook wel goed is voor die leerlingen en dat ze dat fijn vinden. Hoe doe je ook weer de oppervlakte uitrekenen? Oppervlakte was lengte keer breedte. Ja, heel goed. Ik vind dat eigenlijk wel handig, want dan kun je het ook meteen vragen hier zo op school. En dan doe je het ook na school, hoef je niet eerst nog ergens anders naartoe te fietsen. En de bijles heeft niet alleen voordelen voor de leerlingen die er minder van snappen. Ook wie slim is met cijfers en formules, heeft er wat aan. Ik denk dat ik daardoor heel veel meer inzicht heb, ook in mijn toetsen nu. Want ik heb gewoon meer die basis en daarop bouw je natuurlijk gewoon. Dus ik merk dat ook zeker terug in mijn cijfers nu. Het Goesse Lyceum doet dit voor het 3e schooljaar op rij en merkt het effect. We kijken aan het begin, als ze starten met de tutor, met de bijlessen, dan kijken we van op welk cijfer sta je nu, hoe ervaar je het vak. En we proberen na een week of 8 te evalueren. Zijn je cijfers gestegen? Vind je het vak nu ook leuker? Dat je toch een beetje in de gaten houdt hoe het gaat. En we zien in de afgelopen jaren dat we ook echt wel, dat die leerlingen ook echt stijgen in cijfers. Dat het beter gaat en dat ze ook meer zelfvertrouwen krijgen, dat ze het ook echt wel kunnen. Als we kijken naar het totale grasveld, wat is de lengte? Heel de achtertuin is dan 10 keer 18. Ja, klopt. Dus als we dat even opschrijven. Dus ongeveer 2 maanden die bijles. Kan je dan al iets van vooruitgang merken?
Ja, eigenlijk wel. Ik snap het wel steeds beter. Ja, mijn cijfers zijn wel omhoog gegaan, dus het werkte wel. Voor de bijlesgevers is er trouwens nog een voordeel. Voor het delen van hun kennis verdienen ze iedere keer €5. Je hebt het vast gemerkt van het weekend. Het was voor het eerst lekker warm dit jaar in Zeeland. En dat beviel in Terneuzen blijkbaar zo goed dat ze de hogere temperaturen in de bibliotheek vast wilden houden. Maar dat ging iets te goed. De warmtepomp sloeg op hol, waardoor het hysterisch heet werd in het gebouw en het noodgedwongen dicht moest. Verschrikkelijk. Het is een beetje zwembad, hè? Oké, sauna-achtig, hè? Ja, we zijn niet op gekleed, hè? Het is ook een sauna. Het is 35 graden was het vanmorgen en nu nog 30. Dus het is behoorlijk heet. En hoe overleef je dat? We hebben een soort tropenrooster. Dus we mogen om beurten even 2 uur hier komen zitten. En dan niet te veel doen, want het zweet breekt me uit. Ik voel het gewoon alsof ik een handdoek rond mijn kop heb. Werken met zweet op voorhoofd? Ja, inderdaad. Vandaag wel. Hopelijk morgen opgelost. Het lek is boven, ja. Alles staat ondertussen op koude vraag. Dat was een instelling voor de omschakeling van zomer-winter stond niet helemaal juist. Zometeen de koelmachines nog even controleren en dan zal het wel weer wat afkoelen hier. Ja, eind goed, al goed dus. Het systeem is nu weer gereset, waardoor het nu normaal warm is in het pand. Morgen gaat de bibliotheek weer open. Nou, zo warm als in de bibliotheek in Terneuzen werd het vandaag buiten niet. Het werd maximaal 19 graden met wolkenvelden en opklaringen. Maar hoe anders is dat vanavond en vannacht? Dan trekken er een paar stevige buien over met mogelijk ook onweer. De rest van de week wordt het hinkstap springen. Want morgen regen en krachtige wind. Woensdag dan weer droog en zonnig. Donderdag weer regen. En tegen het eind van de week is de zon weer terug. Precies op tijd voor het weekend. Alleen jammer dat dat nog 5 dagen duurt. Zeg ik dat hardop? Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Op onze site en in de app kan je natuurlijk altijd nog terecht voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.